heeft het over een chip in je hersenen, waardoor je de hersengolven kan meten, waardoor je dus andermans gedachten kan weten. It means I'm here in this conference room Ik ben hier in die conferentiezaal and I can know what you're thinking. en dan weet ik wat je denkt. He said this in 2017. En wanneer zei hij dat? In 2017. And he said 10 years from now. En hij zegt 10 jaar vanaf nu, dus dat is in 2027. I think there's no power in this pointer. It's coming very slow. 2017 plus 10 equal 2027. Ja, dus 2017 plus 10 jaar zitten we in 2027. And so he's saying, En daarom zegt hij, can you imagine we're reaching a point in time that you can interpret people's thoughts? hij zegt, kun je je voorstellen dat er een tijd komt dat je gewoon mensen hun gedachten kan interpreteren en lezen? You know, I'm not against technology, Ik ben niet per se tegen technologie, but technology can be misused. maar het kan wel misbruikt worden. And through technology, the devil wants to tap our thoughts. En door technologie wil de duivel onze gedachten kunnen lezen. He wants to know what you are thinking. Hij wil weten wat je denkt. He wants to manipulate your thoughts Hij wil je gedachten manipuleren. so that your thoughts will be evil, Zodat je gedachten so verkeerd that zijn. your feelings will be not right. Dan zijn je gevoelens niet juist. And thus your actions will also be wrong. Dan zijn je daden ook verkeerd. And then your actions will become your habits. En dan wordt het je gewoonte enzovoort. And eventually that will be your En character. uiteindelijk wordt het een slecht karakter. Because the only thing we can take from this world to the next world is your character. Want we hebben niks mee te nemen uit deze wereld dan ons karakter. Can you imagine that in 10 years when we are sitting here, we have an implant in our brains, and I can immediately feel, because you all will have implants, and we measure your brain waves, and I can immediately tell you how the people react, or I can feel how the people react to your answers. Is it imaginable? So what was his question? Hij zegt, is het voor te stellen? Is it imaginable? Kun je het je voorstellen? Dat vroeg hij. Now he was talking to the co-founder of Google. En hij sprak met de medeoprichter van Google. I think his name is Brin. Ik denk dat hij Brinny of Now zoiets listen heet. to what he had to say. Luister wat hij zegt. My pointer works in slow motion. But I think when you ask these kinds of questions about the future, what does it mean to be human in the future? What does it mean to be an individual versus society? Kind of where are we going in the long term? I mean, these are deep and powerful and fundamental philosophical questions, Yeah. but I don't know that we are equipped to answer them. So this is what he said. Ja, en wat hij dus antwoordde. What does it mean to be human in the future? Wat betekent het dan om mens te zijn in de toekomst? So my counteract answer is this. Dus mijn antwoord is, Aren't we not human enough to be called human? zijn we niet menselijk genoeg om mens genoemd te mogen worden? Why are they talking about human 1.0? Waarom hebben ze het nu over mensheid 1.0? Moving to a human 2.0. En willen gaan naar mensheid 2.0? Because they have an agenda. Ze hebben een agenda. That is transhumanism. Dat is transhumanisme. And then he said, what does it mean to be an individual versus society? En wat betekent het dan om een individu te zijn ten opzichte van de samenleving? Isn't he talking about the common good? Heeft hij het niet over het algemene belang, algemene goed? You see, this is a Catholic agenda.
Dit is een katholieke agenda. where the Catholic social teachings will be implemented in every constitution. Waar de katholieke sociale principes in iedere grondwet zullen worden vastgelegd. And the Bible is very clear to us. En de Bijbel is heel duidelijk. Because in Revelation chapter 13 verse 3 says that all the world will wander after the beast. Want Openbaring 13 vers 3 zegt ons heel duidelijk dat de hele wereld het beest met verbazing achterna zal gaan. Which beast? The first beast of Revelation 13. Welk beest? Het eerste beest van Openbaring 13. That talks about the Roman Catholic Die Church. spreekt over de Rooms-Katholieke Kerk. From verse 1 to verse 10. Van vers 1 tot vers 10. I know God's people are in this church too. Gods volk is ook in die gemeente. And so we're talking about the false system of this church. We hebben het over het valse systeem, niet per se de mensen die daar And the bidden. co-founder goes on to ask and say, En deze medeoprichter van Google zegt verder: where are we going in the long term? waar gaan we op de lange termijn naartoe? Well, we're going to human 2.0. Nou, namelijk naar mensheid 2.0. Next, I don't know if we are equipped to answer them. Hij zegt: ik weet niet zeker of we wel antwoord kunnen geven op deze vragen. Well, oh, it's frozen again. Oh, the Bible can answer that Maar question. de Bijbel kan dat antwoord wel geven. So you should know that the great controversy is going on today. De grote strijd is gaande. What we praise God is coming to a close very soon. Maar we prijzen de Heer, want het komt aan een eind. Because Satan is continually seeking to influence human minds by his what? Subtle arts. Satan probeert continu invloed te krijgen over menselijke geest door zijn subtiele manieren. It means something that is difficult to perceive or En analyze. subtiel houdt in dat iets moeilijk te doorzien of te analyseren is. You know, today after the pandemic, people have stopped thinking. Na de pandemie, mensen zijn opgehouden om goed na te denken. Well, it's because of the educational system that we have Dat komt door het onderwijssysteem. that makes us what? Reflectors, not thinkers. Het maakt dat wij mensen reflecteren, maar niet voor onszelf denken. We all have been educated in the world, We hebben onderwijs genoten in de wereld, but we have to undo the things that we learn in the world maar we moeten dingen weer afleren die we hebben geleerd. so that we do not end up as sheeple, but as people. Dat we geen sheeple, ja dat is een woordspel in het Engels. Het betekent dat we niet als schapen zijn die zomaar volgen, maar dat we mensen blijven, die nadenken. We have to be on our guard We moeten op onze hoede zijn. because Satan has doubled his attack. Want Satan heeft zijn aanvallen verdubbeld. Tenfold greater than it was in the days of the apostles. Er staat in dit citaat 10-voudig groter dan in de dagen van de apostelen. So before we get deeper into this presentation, Dus voordat we dieper ingaan op deze presentatie, those of you who can kneel will kneel down and pray. laten we neerknielen en bidden. Our gracious and eternal Father, Onze genadige en eeuwige Vader, we thank you for this beautiful Sabbath you have given us. wij danken u voor deze prachtige Sabbat die u ons tot dusver heeft gegeven. We thank you, Lord, for keeping us alive to bring us to another Sabbath. Wij danken u dat u ons in leven heeft gehouden, zodat we deze Sabbat mochten meemaken. We know a day is coming that we will be tested of our faith. We weten dat de dag komt dat ons geloof op de proef gesteld zal worden. And I pray that we'll put on the whole armor of God En ik bid u dat we de hele wapenrusting van God mogen so that when aantrekken. the test comes, Dat wanneer de test komt, we will stand for dat Jesus, we voor Jezus zullen instaan. no matter what the circumstances may be. Wat de omstandigheden ook mogen zijn. And as we're here to ponder upon your word, En als we hier zijn om over uw woord na te denken, we seek divine guidance. vragen we om goddelijke leiding. Thank you for hearing our prayers. Dank u dat u ons gebed We verhoort. pray in Jesus' name. We bidden het in Jezus' naam. Amen. Amen. I hope all of you are awake. Ik
Ik hoop dat iedereen goed wakker is, We had a lovely lunch, want we hebben een hele goede lunch gehad. and I hope you have not overeaten, Ik hoop dat u niet te veel heeft gehad, because that can have an effect on you. want dat kan zijn effect hebben. So let us be wide awake. Laten we wakker You zijn, know, the devil is 24/7 a devil. want de duivel is 24/7 duivel. And we have to be 24/7 as Christians, Daarom moeten wij ook 24/7 awake and christenen ready zijn. for the battle. Wakker en klaar voor de strijd. The Lord has not left us in darkness. De Heer heeft ons niet in de duisternis gelaten. The Lord has given us enough warning what is coming to us. Hij heeft ons voldoende gewaarschuwd. And the message that we have to give to the world En de boodschappen die we de wereld moeten geven, is the three angels message. is de 3 engelen boodschap. This is the message that we have to give. Dat is de boodschap die we moeten geven. John the Revelator Johannes van de openbaring, saw another angel fly in the midst of heaven, een andere engel in het midden des hemels. having the everlasting gospel En hij had het eeuwige evangelie to give every nation, kindred, tongue and people. om aan iedere natie en tong en volk te geven. This message is a love message. Dat is een liefdesboodschap. God forewarns his people. En God waarschuwt zijn volk. When you look at the first angel's message, Als je kijkt naar de eerste engelboodschap, it says, and I saw another angel fly in the midst of heaven, ik zag een andere engel vliegen in het midden des hemels. and with a loud voice, En met een luide stem the angel said, fear God zei de engel, vrees God and give glory to him, en geef hem de eer. for the hour of his judgment is come. Want de uren van zijn oordeel is gekomen. Remember, in this year 1859, Herinnert u zich, in het jaar the 1859 godless theory came to this world. kwam een goddeloze theorie in de wereld. And so God warned us En daarom waarschuwde God ons that al we need to give glory to the Creator. dat wij de eer moeten geven aan onze schepper. And the second angel En de tweede engel said, Babylon is fallen. zei, Babylon is gevallen, is gevallen. It's not talking about the Roman Catholic Church, Dat gaat niet over de Rooms-Katholieke kerk, but it's talking about the apostate Protestantism, maar afvallig protestantisme. because they accepted the theological liberalism in the early 1900s. Want zij accepteerden de theologische liberalisme in 1917, And now we're 1908. coming to our time. En nu komen we in onze tijd. What's coming before us? Wat staat er voor ons? The Sunday law is coming. De zondagswet staat voor de deur. As the third angel said, Zoals de derde engel zei. if any man worship the beast Als iemand het beest aanbidt and the image of the beast en het beeld van het beest and receive the mark in his hand, en ze het merkteken ontvangt in his forehead, in zijn voorhoofd, he will receive the wrath of God. zal hij de toorn van God ontvangen. So here God in his love Hier, God in zijn liefde has given us this warning. heeft ons deze waarschuwingen When the gegeven. test comes, Wanneer de test komt, we have to make a decision, moeten we een beslissing nemen. a life and death decision. En dat is een beslissing op leven en dood. So we have to have the right thinking. Daarom moeten we juist denken We have to be in health. en ook gezond zijn. As the Lord says here, Zoals de Heer hier zegt, beloved, I wish above all things geliefde boven alle dingen, that thou mayest prosper and be what? In health, wens ik dat u voorspoedig bent en in gezondheid bent, even as thy soul prospereth. zoals het ook uw ziel welgaat. So God is not against us. God is niet tegen ons. He wants us to have the best of health. Hij wil dat we in goede gezondheid zijn. When God created us, Toen God ons schiep, as you see in Genesis chapter 1, zoals we zien in Genesis 1, God created us in his image. God maakte ons naar zijn beeld.
And God said, let us make man in our image after our likeness. Genesis 1 vers 26 zegt en God zei, laten wij mensen maken naar ons beeld, And naar God onze gelijkenis. saw everything that he had made, In vers 31, en God zag al wat hij gemaakt had. and behold, it was what? Good. It says very good. En zie, het was goed. Nee, het was zeer goed. Now, how many of you are doctors here in this room? Hoeveel van u zijn artsen in Okay, deze good. kamer? We have one We doctor hebben here. er één. When you do medicine, Als je medicijnen the first 2 years you study about praktiseert, anatomy. eerst dan bestudeer je de anatomie. And it's amazing how the human organs work. Het is onvoorstelbaar hoe het menselijk mechanisme We are functioneert. made up of millions and trillions of cells. We zijn gemaakt uit triljoenen cellen. And the cells put together form what? Tissues. En cellen samen vormen weefsels. And tissues put together form what? En Organs. weefsels samen heb je organen. And the organs put together form what? A system. Organen samen vormen een systeem. And that is you and me now. Dat zijn wij. U en So ik. God is a great creator. God is de grote schepper. And He's got the blue manual for you and for me. En hij heeft de handleiding voor u en mij. And He's got the physical laws to govern our physical life. Hij heeft de lichamelijke wetten die ons lichaam besturen And gemaakt. therefore it's so important for us to abide by the physical laws. Daarom is het heel belangrijk dat we ons aan deze gezondheidswetten houden. God has the blue book. Want God die heeft de He handleiding. has the instructions for you and for me. Die instructies voor u en voor mij. And we should not misuse any of our organs. We moeten onze organen niet misbruiken. If you should break the physical laws, Als je de gezondheidswetten overtreedt, it says transgression of the physical law is transgression of the moral law. lezen we hier in het boek Lessen uit het leven van alle dag, dat overtreding van de lichaamswetten, de fysieke wetten, de overtreding is van de morele wet. For God is as truly the author of physical laws as He is the author of the moral law. Omdat God evenzo de auteur van de fysieke wetten is, als dat hij de auteur van de morele That's the wetten 10 is. Commandments. En de morele wet is niks anders dan de 10 These geboden. are the 10 biblical principles that govern human life. Dat zijn de principes die het menselijke leven besturen. The moral law is there De morele wet is daar. in the last 6 of the 10 commandments. En de laatste 6. Today what's happening? Church and state are uniting. Vandaag de dag, nu zien we dat kerk en staat bij elkaar komen. Every government can legislate laws concerning the last 6 of the 10 commandments. De regering mag wel wetten maken voor de laatste 6 geboden. But today man wants to legislate laws concerning the first 4 commandments. Maar nu willen ze zich ook bemoeien met wetten die verband houden met de eerste 4 geboden. No one can make laws concerning the first 4 commandments. Niemand heeft het recht om daar wetten over te maken. But you see what's happening in America. Maar we zien wat er gebeurt in Amerika. Church and state are uniting. Kerk en staat komen bij elkaar. They want to make America as a Christian nation. Ze willen het tot christelijke natie maken. But that's against the Bible. Maar dat is tegen de Bijbel. And every misuse of any part of our organism is a violation of that law. En ieder misbruik van welk deel van ons systeem ook, is een overtreding van die wet. So it means we have to eat healthily. We moeten dus gezond leven. If you eat unhealthily, Als je ongezond eet, you will misuse your organs. dan misbruik je je organen. Those who use flesh meats freely Diegenen die vrij van vlees eten, do not always have an unclouded brain. hebben niet altijd een
helder brein. Means you can think clearly. Je kunt dan niet zo helder denken. You know, to war against the devil, you need to have a clear mind. Maar om tegen de duivel te strijden heb je een helder verstand You nodig. cannot battle it out with a clouded mind. Niet met een bewolkt brein. And then it says, because the use of the flesh of animals tends to cause a grossness of body and to benumb the finer sensibilities of the mind. Ja, dus het eten van vlees van dieren heeft een effect op het lichaam en verdooft de fijnere gevoeligheden van de geest. Now remember, those who are waiting for the coming of the Lord, Diegenen die wachten op de komst des Heren, meat eating will eventually be done away. zullen uiteindelijk vlees compleet laten staan. I know yesterday there was a question about meat eating. Gisteren was er een vraag over vlees eten. You can get into a lot of discussion. Je kunt er veel discussie over Now voeren. in my country they eat a lot of meat, In mijn land eten ze veel vlees. including Seventh-day Adventists. Zevendedagse Adventisten. And always there's this battle between the vegetarian and non-vegetarian. En altijd heb je een strijd tussen vegetariërs en vleeseters. But I make it very simple. Maar ik maak het erg simpel. We have to be with Jesus. Wij moeten met Jezus zijn. And so when people ask me, Als mensen mij didn't vragen, Jesus eat fish? heeft Jezus ook geen vis gegeten? Didn't Jesus eat meat? Jezus at toch ook vlees? Why can't we eat? Waarom kunnen wij niet eten? I told them, you need to go to the sanctuary. Dan zeg ik, dan moet je gaan naar het heiligdom. When Jesus partook fish and meat, where was he? Waar was Jezus toen hij vlees en vis at? He was in the courtyard. Hij was in de voorhof. Where is Jesus today? Maar waar is hij vandaag? Well, in the most holy place. Hij is nu in het heilige der heiligen. What is he doing there? Wat doet hij daar? Yes, he's mediating for us Ja, hij is daar middelaar voor and to ons cleanse the sanctuary, the most En- holy place. om het heilige der heiligen te reinigen. So I told them, Dus ik zeg ze, if meat should cleanse your body, go ahead and eat. als vlees je lichaam reinigt, moet u het vooral doen. But here the pen of inspiration says, if meat eating were ever helpful, Maar de pen van inspiratie zegt ons, als vlees eten ooit gezond al was, it is not safe now. is het zeker niet veilig meer. Cancers, Nu. Kankers, tumors, tumoren pulmonary diseases are largely caused by what? Meat eating. en longziekten worden grotendeels veroorzaakt door het eten van vlees, schrijft ze. And therefore, we have to have a plant-based diet. Daarom hebben we een plantaardig dieet nodig. Now, I had a cancer patient, Ik had een kankerpatiënt, a Seventh-day Adventist, een zevendedagse Adventist. and I put her on a plant-based diet En ik zette haar op een plantaardig dieet and on green juices. en ook op groene sappen. To make the story short, Om het verhaal kort te maken, she had no cancer cells at the end. aan het eind had ze geen kankercellen meer over. Now, I always get fourth case cancer patients En ik krijg vaak kankerpatiënten in het laatste stadia. because they don't believe in me. Want ze geloven niet in mij. I don't want them to believe in me. En ik wil ook niet dat ze in mij geloven. They have to believe in the great physician. Ze moeten in de grote arts geloven. So when the patient comes to me, Als de patiënt bij mij komt, first they'll ask, are you a doctor? de eerste vraag, ben jij arts? Then I ask them, do you want to get healed or see my degrees? En dan zeg ik, wat wil je genezen of wil je mijn diploma's zien? Oh, I want to get healed. Oh, ik wil genezen. If not, you have come to the wrong address. Anders ben je op het verkeerde adres gekomen. And so that's how I treat patients. Zo help ik mensen. So this lady was without cancer, Deze vrouw had geen kanker meer and she was eating that healthy diet. en ze at een gezond dieet. No dairy products, Geen dierlijke producten.
It's plant-based diet. plantaardig. And then she called me up one day En op een dag belde ze me op. and said, "Brother, how long should I eat this diet?" En zei, broeder, hoe lang moet ik dit dieet eten? And I said, "Sister, till Jesus comes." En ik zeg, totdat Jezus komt. And she got the message. Ze kreeg de boodschap. It's not an abnormal diet. Ja, het is geen abnormaal dieet. It is a normal diet. Het is een normaal dieet. But the world has made that as an abnormal diet. Nee, de wereld ziet het als abnormaal. So God wants us to be in health. God wil dat we gezond zijn. So that it says, show a purity of taste, appetite, and habits. Ja, laat reinheid zien, ook van smaak, van eetlust, van gewoonte. And by having a healthy diet, Doordat je dat doet, you will have what? Calm nerves. zal God je belonen met kalme zenuwen, Clear brains. een helder brein And unimpaired judgment. en een onaangetast oordeel. You will have, that means, a sound judgment. Je zult een juist oordeel over dingen hebben. When the Sunday law comes, Als de zondagswet komt, you need to make a sound judgment. dan moet je ook een juist oordeel vellen. You know, we have a lot of head knowledge about the Sunday law. We hebben heel veel kennis over de zondagswet in onze brein. But I'm going to show you from a biological standpoint of view, Maar ik ga het u laten zien vanuit het lichamelijk standpunt. so that you will understand how your brain works when there's a crisis. Zodat u begrijpt hoe uw brein functioneert als er een crisis optreedt. Today, everyone is saying, well, when the Sunday law comes, I'll stand up and say I'm a Sabbath keeper. Vandaag zeggen mensen, ja, als de zondagswet komt, dan sta ik op en dan zeg ik ben een sabbatvierder. When the crisis comes, Maar als de crisis komt, you will know who is a true Adventist and who is not. dan weet je direct wie een ware zevende-dagse Adventist is en wie We niet. all have our name in the church roll book. We mogen nou onze naam in de kerkboeken hebben, But what's important is to have your name in the book of life. maar onze namen moeten in het boek des levens staan. So here, by having a healthy diet, Door een gezond dieet you will have a sound judgment when the Sunday law comes. heb je ook een goed oordeel wanneer de zondagswet komt. Now, some are telling me when the Sunday law comes, it'll not be so severe. Sommige mensen zeggen tegen mij, maar als de zondagswet komt, dat zal niet zo erg zijn. If you read the experiences of the people who were persecuted in the Dark Ages, Maar als je kijkt naar de mensen die vervolgd werden in de middeleeuwen, their faith was so strong. hun geloof was zo sterk. We need to have a faith that can endure weariness, We hebben een geloof nodig wat vermoeidheid kan verdragen. to endure delay and hunger. Uitstel en honger. We need to have that experimental faith. Hebben we dat experimentele geloof. We need to have that Red Sea experience, Een ervaring zoals van de Rode Zee. where the children of Israel saw on both sides high mountains, Waar de kinderen van Israël hoge bergen zagen aan beide kanten. and Pharaoh's army is coming behind. En de legers van de farao achter zich. And before them was the Red Sea. En voor hun de Rode Zee. Yet the children of Israel had faith in God. Maar ze hadden geloof. They had faith in the leader, Moses. Geloof in Mozes hadden ze. I didn't read anywhere in the Bible that some swam across the Red Sea. Niemand begon te zwemmen over de Rode Zee. No, they waited. Ze wachten wel. And what did the Lord do? Wat heeft de Heer He gedaan? parted the waters. Hij heeft een weg So geschapen some in of de us zee. need this Red Sea experience. Sommigen van ons hebben die Rode Zee-ervaring nodig. We got a foretaste of it during the pandemic. En we hebben al een voorproefje gehad tijdens de pandemie. I know a few Adventists in India Ik ken een paar Adventisten in India. who were running helter-skelter. En Helter-skelter. I mean running all over the place. en ze gingen overal naartoe.
Why? To get a certificate for the vaccination. Om een certificaat te krijgen. I said, how will you get a certificate for the vaccination when you have not taken? Ik zeg, hoe ga je een certificaat krijgen als je niet gevaccineerd bent? Well, that's a good lie. Nou, dat is een goed leven, zeggen But ze. a lie is a lie. Maar een leugen is een leugen. You know, it was a trying time. Het was een beproevende tijd. When the Sunday law comes, it's going to be doubly hard. Als de zondagswet komt, zal het dubbel zo zwaar worden. If you look in Desire of Ages, page 121, In de Wens der Eeuwen it says that every earthly support will be cut off. staat dat alle aardse support zal worden afgesneden. And therefore, this one global system of economy is being made today. Daarom maken ze één systeem voor de economie. That's the reason why we're going digital. Daarom moet alles digitaal worden. By 2028, Europe will be 100% digital. Ze hopen dat te bereiken in 2028, dat heel Europa digitaal is. The pilot test is being carried out right now in Europe. Op het moment is al in bepaalde delen is dit al uitgerold om het te testen. You will have digital money, Je zal digitaal geld hebben, no cash. geen cash meer. And like China, En net als China there will be an expiry date on your money. zal er ook een houdbaarheidsdatum zijn op je geld. What will you do? Wat doe je dan? After a month, your money is of no use. Na een maand kun je je geld niet meer gebruiken. Because they say to have a healthy economy, Want het argument is om een gezonde economie te hebben, money has to circulate. moet het geld circuleren. It's like how blood circulates in our body. Net als bloed wat circuleert in ons lichaam. If the blood becomes stagnant in your body, means something is wrong with you. Als het bloed stagneert, dan klopt er iets niet. So that's their argument. Dus dat is het argument. So here it says, it is often the case that trouble is greater in anticipation than in reality. Ellen White zegt dan ook, het is vaak het geval dat de moeilijkheden die geanticipeerd worden, dat ze groter zijn dan het werkelijk is. But this is not true of the crisis before us. Maar dat is niet zo met de crisis die nu voor ons staat. Isn't God giving us a warning Geeft God ons hier geen that waarschuwing? we need to make that physical and spiritual preparation? Dat we lichamelijke en ook geestelijke voorbereidingen moeten treffen? Yet many are asleep. Maar velen slapen. Today we have contacted the AIDS virus, We hebben het AIDS-virus. AIDS. AIDS. It means Weet je wat dat betekent? Adventist in deep sleep. Dat is Adventisten in diepe slaap. We are sleeping today. We slapen vandaag. And this virus is very dangerous. En dit virus is heel gevaarlijk. As Jesus said, we have to watch and pray. We moeten waken en bidden. Because this crisis is going to shake each one of Want us. deze crisis zal een ieder van ons opschudden. Shake you all, and also shake the preachers. En niet alleen leden, maar ook predikanten. You know, when the time of test comes, Wanneer de test komt. I always ask myself, Ik vraag altijd mijzelf. will I be able to stand Zal ik kunnen staan when that test comes? wanneer die test komt? And often I tell the Lord, En vaak zeg ik de Heer, I need to have a quick death. ik wil graag een snelle dood als het zover But komt. remember, what you ask may not happen. Maar wat je vraagt gebeurt niet altijd, hè? Now, my wife in India, Mijn vrouw in India, she always tells me, ze zegt mij altijd, if you die, what will I do? als jij sterft, wat moet ik dan? You must die after me, she says. Ze zegt, jij moet sterven na mij. I told her, don't say this aloud. Ik zeg het maar niet hardop. The more you say, Hoe meer je het zegt, it will not happen. zal het helemaal niet gebeuren. You will die after me. Dan sterf jij later dan ik.
You know, we have to leave all this in God's hands. We moeten al deze dingen loslaten en in Gods handen He will laten. take care of us. Hij zal voor ons zorgen. So it says here, Satan says, for fear of wanting food and clothing, Satan zegt, vanwege de angst dat je voedselgebrek en gebrek aan kleding zult hebben, they will join with the world in transgressing God's law. zullen ze meedoen met de wereld om Gods wet te overtreden. The earth will be wholly under my dominion. De aarde zal helemaal onder mijn beheersing So when you staan. read Revelation chapter 13, Als je Openbaring 13 leest, it talks about Satan's success in that chapter. gaat het over Satans succes. But we praise God, we have Revelation 14 Maar we prijzen de Heer voor Openbaring 14, that gives us hope. die ons hoop schenkt. So in the last great conflict of the controversy with Satan, Dus in het laatste grote conflict van de strijd met Satan, those who are loyal to God will see every earthly support cut off. zullen diegenen die trouw willen blijven aan God, ieder aardse support afgesneden zien. So what is the devil trying to do here? Wat probeert de duivel hier te doen? Trying to put you where? In stress. Hij probeert je in stress te zetten. Now when you are in stress, can you think clearly? En mijn vraag is, als je gestrest bent, kun je dan helder If you can denken? think clearly, you're a superman. Als je dat kunt, dan ben je Superman. No, when there is stress, you don't have a clear mind. Als je gestrest bent, heb je geen helderheid van And the denken. devil wants to put us in stress when the Sunday law will be passed. Wanneer de zondagswet komt, moeten we ook daarvoor uitkijken. Making sound decisions becomes much harder. Want goede beslissingen nemen wordt veel moeilijker. And it leads to impulsive choices and emotional reactions. Het leidt namelijk tot impulsieve keuzes en emotionele reacties. Now, those of you who are married, Diegenen van u die getrouwd zijn, well, in marriage there's no graduation. in de huwelijk daar krijg je nooit diploma's. Okay, there's always fights, Er is altijd wel wat. good fights. Goede gevechten, niet per se slecht. And often they will say at the end, well, because of stress I said that. En vaak zeggen ze, ja, vanwege stress heb ik dat gezegd. So when you're in stress, you cannot make sound judgments. Dus als je gestrest bent, dan kun je geen goede beslissingen nemen. So what happens when you're in stress? Wat gebeurt er nou eigenlijk als je gestrest bent? The stress will trigger the brain's survival mode. Ja, als je stress krijgt, dan wordt je breins overlevingsmodus wordt ingeschakeld. And all the logical reasoning En al het logische redeneren will take the back seat gaat in de luie stoel zitten. to what? To the quick instinct driven behavior. En in plaats daarvan krijg je een snel instinctmatig gedrag. So if you're not prepared for the Sunday law, Dus als je daar niet op voorbereid bent, you can make some decisions that will be very wrong. kun je desastreuze beslissingen nemen. We have to train our minds for the coming Sunday law. We moeten onze brein trainen voor deze crisis. Because when the Sunday law comes, Want als zondagswet komt, there is no second chance. dan is er geen tweede kans. You cannot say, Lord, you know, I was under stress, therefore I received the mark of the beast. Je kunt namelijk niet zeggen tegen de Heer, Heer, ik was gestrest en daarom heb ik het merkteken van het beest gekregen. Please forgive me. Vergeeft u me alstublieft. 7 times, 70 times. 7 maal 70, It will not happen. maar het gaat niet gebeuren. Remember, you cannot be the modern Peter. Denk eraan, u kunt niet de moderne Petrus Peter zijn. had the second chance. Petrus had een tweede kans. Remember Peter? He's saying, well, Lord, I'll stand by your side. Petrus had namelijk beloofd, Heer, ik zal voor u instaan. But when the crisis came,
Maar toen de crisis kwam, he denied Jesus 3 times. heeft hij Jezus 3 maal verloochend. Now, most of us have forgotten about COVID-19. De meesten zijn COVID-19 alweer vergeten. We have forgotten that that was the great reset. We zijn vergeten dat dat een grote reset was. We have entered the new normal. We zijn nu in het nieuwe normaal. But we are making ourselves believe that it's still the normal. En we laten onszelf geloven dat het nog steeds normaal is. But that's not true. Maar dat is niet waar. Behind the scenes, Achter de schermen, the 4th industrial revolution is going to get completed. wordt de 4e industriële revolutie wordt afgesloten. You know, we had the first industrial revolution, the second, Ja, the de third, now eerste, we're the tweede, 4th. derde, nu zijn we in de 4e industriële revolutie. And the secular leaders have given us a date. En de wereldse leiders geven een datum daarvoor. Now, this is the secular time setting. Dit is de seculiere tijdstelling. Ja, de wereldse Because there is tijdzetting. no more time prophecies. Want we hebben geen tijdprofetieën meer. But they have given the year 2030. Maar ze praten veel over 2030. That you will own nothing but be happy. Dat je niks zal bezitten en blij zal That zijn. all products become service. Dat alle producten diensten worden. It'll be a subscription life. Het wordt een abonnementsleven. You will get all the amenities of life. Je krijgt alle dingen van het leven. You will not go hungry. Je zult niet honger lijden. Geen honger lijden. But you have to listen to the powerful people. Maar je moet wel braaf luisteren naar de machtigen. And so we are being hijacked by amygdala. I'll Dus explain we myself. worden gehijacked door de amygdala en ik zal dat verder uitleggen. Now, if you look at our human brain, Als we kijken naar onze hersenen, whenever there is danger, als er gevaar dreigt, there is a part of the brain is er een deel van de hersenen that acts as a warning detector center. die als een waarschuwingscentrale fungeert. And that part of the brain is called the amygdala. En dat centrum wordt de amygdala genoemd. It is the emotional brain Het wordt ook wel het emotionele brein that genoemd. overpowers the prefrontal cortex. En die is dominant ten opzichte van de prefrontale cortex, ofwel de frontale hersenkwap. Which is the rational brain. Wat het rationele brein is, waar je dus mee denkt. So here, deep inside your brain, Dus diep in je brein, there you have the amygdala. daar zit de amygdala. There are two Er zijn 2 on both sides of the brain. aan beide kanten van de hersenen, als je So het the vanuit deze kant bekijkt. The amygdala is part of the limbic system De amygdala hoort bij het limbische systeem. and is involved in many brain functions. En het helpt met vele hersenfuncties, Such as memory, zoals waarmee je kan onthouden, je memory, decision making, waar je je beslissingen neemt, fear, ook angst, anxiety, bezorgdheid and pain. en pijn. So when the Sunday law comes, Dus als de zondagswet komt, there will be fear, dan heeft u angst, anxiety. bezorgdheid. What should I do? Wat moet ik nu doen? I have not prepared a place to stay. Ik heb geen plek bereid waar ik zal zijn. So you're going to be in stress. Dan krijg je stress. Say that is you now. Laten we even ervan uitgaan dat u dit bent. You pick up the newspaper. U pakt de krant. Well, Sunday law is here. De zondagswet is uitgevaardigd. So your eye catches that on the newspaper. Je oog leest dat in de krant. And then this light energy that you saw En die energie, die lichtenergie,
it goes through a process called transduction. Ja, dat wordt overgezet door een proces, dat noem je transductie. Het is een overzetting. The energy is changed Die signalen die worden omgezet and goes to the thalamus. en die gaan naar de thalamus. Now the thalamus is like a post office En dat is net als het postkantoor. that gives out the information. Die stuurt de informatie. So now you saw this in the newspaper. Dus je hebt het gezien in de krant. It has to be interpreted. En het moet nu geïnterpreteerd worden. So the message goes to the visual cortex. Dus nu gaat het verder naar de visuele cortex. A process begins to make a meaning to what you saw. Dus een proces begint die betekenis geeft aan datgene wat je hebt gezien. And then this message then goes to the limbic system Deze boodschap gaat naar het limbische systeem. that deals with your emotions. Daar zitten je emoties. And it also would go to what we call the hippocampus En het gaat ook naar de hippocampus. to remember what you read or what you saw in the past. Ja, die helpt je om te herinneren wat je misschien eerder erover hebt gelezen of hebt gehoord in de verleden tijd. So now you pick up the newspaper, you read Sunday law is here, Dus je leest de krant, zondagswet is hier. and then you remember, well, I heard in one sermon talking about the mark of the beast. En dan denk je terug aan de preek. Ja, ik heb gehoord over het merkteken van het beest. Everything comes back to your mind. En die dingen komen weer terug in je gedachten. You are preparing yourself now to face the Sunday law. Je bereidt jezelf voor om ermee te dealen. And now the message also would go to amygdala, En nou gaat de boodschap ook naar je amygdala. because it's the warning center Het is het waarschuwingscentrum to protect you. om je te beschermen. Now, let us remember that the prefrontal cortex actually checks the amygdala. We moeten wel onthouden dat de prefrontale cortex of de frontale hersenkwap, dat hij de amygdala eigenlijk onder controle houdt. Because this is the rational center of the brain to regulate your emotions. Want dat is het rationele deel van je brein, die dus de emoties moet reguleren, moet besturen. You know, some people are very emotional. Sommige mensen zijn heel erg emotioneel. If there's suddenly a crisis Als er plotseling een crisis opduikt or a danger, of gevaar, they're unable to think soundly. kunnen ze niet goed nadenken. And they make some drastic decisions En ze maken ze nemen drastische besluiten. that can be detrimental. Die fataal of heel erg nadelig kunnen zijn. So the prefrontal cortex Dus de prefrontale cortex keeps amygdala in check. houdt dus amygdala, het alarmcentrale, onder controle. Now remember, God is our creator. God is onze schepper. We have not evolved from apes. We zijn niet van de apen. It's amazing gekomen. how God created the human machinery. Het is verbazingwekkend hoe God ons lichaam heeft gemaakt. Now the amygdala is important for us Die amygdala is wel belangrijk voor ons. because if a ball suddenly comes towards you, Bijvoorbeeld als een bal op ons afkomt, what do? wat doet u Some dan? object, you just jump behind. We springen opzij. You don't say, let me analyze the ball or what object is coming. Niemand die zegt, laat me eens even analyseren op welke hoogte en met welke snelheid komt die bal nou If precies. you do that, you might be a dead man. Want als je dat doet, dan ben je er waarschijnlijk al geweest. So without thinking, you take action. Dus zonder eigenlijk na te denken, onderneem je actie. And so it is very good for us. Dus dat is heel goed. But now those who are not making preparation for the Sunday law, Maar diegenen die niet zich voorbereiden op de zondagswet, wat gebeurt er dan?
the Sunday law can come like a cricket ball. dan kan die ook komen als een cricketbal. No preparation, Geen voorbereiding, panic sets in, paniek begint. and then you begin to make phone calls to all the country living people. Je begint te bellen met allerlei mensen die op het land wonen. We're coming to Head Kerven. We komen naar Kervel. Are the rooms ready? Zijn de kamers klaar? No, it's full. Nee, het is vol. You know, what we have to learn in the end of time is to work together. We moeten leren in deze eindtijd samen te werken. Don't build your own kingdoms. Bouw niet je eigen koninkrijken. And therefore, I'm always telling the regular lines and the irregular lines to work together. Ik zeg altijd de officiële en onofficiële lijnen. Probeer samen te werken. In proclaiming the gospel message, there's no competition. Er is namelijk geen competitie in het brengen van de boodschap. We all have to join hands. We moeten elkaar proberen te Because in steunen. the end of time, Sabbath keepers will be on target. In de eindtijd worden sabbatvierders doelwit. If you read Great Controversy book, page 608, Als je de grote strijd leest, bladzij 608, it says there are many who have heeded to the three angels' message, staat er zijn velen die hebben de drie engelen boodschap who gehoord. believe in the three angels' Ze message, geloven er ook in, but the truth had not sanctified them. maar de waarheid heeft hun niet And geheiligd. when the test comes, En wanneer de test komt, in order to avoid persecution, om vervolging te ontkomen, many join with the world. gaan velen mee met de wereld. So don't be surprised if your church members become your bitterest enemies. Dus wees niet verrast wanneer uw kerkenleden uw bitterste vijanden worden. Don't be surprised if your parents go against you. Wees niet verrast als je ouders tegen je zijn. A time is coming you can only trust God. Een tijd komt dat je alleen God kunt vertrouwen. So don't let panic set in when the Sunday law comes. Dus ga niet zomaar in de paniekmodus. So now this information goes down your brainstem. Die informatie gaat naar je hersenstam. Say you're standing before a tiger. Stel dat je in één keer een tijger ziet. Now in India we have many tigers. In India hebben we veel tijgers. And if you walk into the forest, Als je in het bos wandelt you can meet the king of the jungle. en je komt de koning van de jungle tegen. Now always my cousins used to advise me. En ik heb neven die adviseerden mij altijd. When you see a tiger, En ze zeiden tegen mij, liever als je een tijger ziet, you have to make your amygdala silent. dan moet je je amygdala onder controle hebben. It will not work if you turn your back and run. Want als je je omdraait en je begint te rennen, If you do that, als je dat doet, the tiger will catch you with 2-3 leaps and catch you. dan zijn er 2-3 sprongen en dan heeft die tijger je. So always my cousins who are hunters, En zij zijn jagers. when you see the tiger in the forest, Dan zei je, als je de tijger ziet in het bos, what should you do? wat moet je dan doen? You cannot scare a tiger. Make yourself big. No, you can't do that. Je kunt hem niet afschrikken op die manier. My cousins told, just stand still. Ze zeggen, sta stil. Look at the tiger in its eyes. Kijk die tijger in zijn ogen And then slowly you take a step back. en zet langzaam een stap Never achteruit. turn your back. En draai je nooit om. So when you see a tiger, Als je dus een tijger ziet, you should not run. niet rennen. But now if you're facing something that is coming towards you, Als je met iets te maken hebt wat naar je toe komt, so the information goes down your brainstem, dan gaat die informatie naar je and hersenstam. then it activates what? En wat activeert het? The sympathetic nervous system. Ja, het sympathische zenuwstelsel.
It's beautiful when you study about the systems of the body. Het is heel mooi als je deze lichaamssystemen Only bestudeert. God can do that. Alleen God kan dat doen. It is amazing. Het is echt fantastisch. Now I live near a medical college En ik woon dicht bij een medisch centrum. and I have many medical friends, Ik heb veel artsen als mijn vrienden. but they are atheists. Ze zijn atheïsten. And I'm wondering how they could not find God in the first 2 years of their education. En ik begrijp niet helemaal waarom ze God niet hebben kunnen vinden in de eerste 2 jaar van hun studie. The way how our organs work. Hoe onze organen werken, het is zo wonderbaarlijk. Look at your heart. Kijk naar je hart Feel how your heart beats. en hoe je hart klopt. The same constant rhythm Het constante ritme. is not skipping a beat. En er slaat geen slag over. And our heart is a muscle. Hart is een spier. It keeps on beating. En het gaat iedere keer verder. But then because of our unhealthy diet, Maar door ons ongezonde dieet we block the arteries of the heart. blokkeren we die vaten naar het hart. You know, bad things always taste good. Slechte dingen smaken goed, Isn't niet? it? Is dat niet zo? Chocolate Chocolade tastes good. smaakt goed. Nee? You know, remember, our carnal nature is greater than the spiritual. Onze vleeselijke natuur is vaak sterker dan de geestelijke. Had it been the other way around, Als het tegenovergesteld was, then we don't need Jesus dan hadden we Jezus niet because nodig. you're spiritually strong. Want dan ben je geestelijk zo sterk, Can overcome your carnal nature. dan kun je makkelijk je vleeselijke natuur overwinnen. So getting back to amygdala. Dus even teruggaande naar onze amygdala. Now when you have to run now, Als je moet rennen, because an approaching train is coming towards you. een trein die komt op je af, So your sympathetic nervous system is activated. dan wordt je sympathisch zenuwstelsel So what geactiveerd. happens? Wat gebeurt er? Adrenaline Je is krijgt pumped in. adrenalinestoot. Now I had a friend one time. Ik had een vriend. We went out into the forest. We gingen in het bos. It was a school trip. En het was een schoolreis. And the principal was acting very brave. En de directeur die was heel erg moedig. Because he's taking his school students for a walk. Hij neemt zijn studenten mee voor een wandeling. But we knew that there were elephants in that area. Maar we wisten dat er olifanten zaten. And as he was walking, En hij liep. came round the corner, En rond de hoek. there stood a huge elephant Er stond een hele grote olifant. and started to come towards us. En kwam ons tegemoet. You'll not believe, the principal ran the fastest, De directeur die rende het eerste weg. straight to the van. Direct naar de auto. And everyone came to the van, En iedereen kwam rennend naar de auto. but the van got stuck. Maar dat busje die bleef steken. But he had the energy to lift the van literally one side, Maar hij tilde het op aan één kant. to make the van to move. En zo bewoog het. So when you're in a situation like that, Als je zo'n situatie meemaakt, well, you have the adrenaline. dan heb je adrenaline. Your heart starts to pump more, Je hart begint to send blood to your legs, to your arms, and to run. om bloed overal te sturen, zodat je weg kan rennen. Your eyes get dilated, big and wide, Je ogen worden groot en dat je alles goed kan zien. because you are trying to make a way of escape. Want je probeert een weg ter ontkoming te verzinnen. You start to breathe more, Je longen gaan meer, je gaat sneller because you need ademen. more oxygen in your body. We hebben meer zuurstof nodig. You need more glucose into your blood. Meer glucose in het bloed. So all this happens. Al deze dingen gebeuren. Digestion is shut down Ja, de maag moet even stoppen, want we hebben andere dingen. because your brain is telling you to you Want je brein zegt je, to either fight vecht, or take flight vlucht or freeze. of bevries. You come in that mode.
Eén van die modussen. So when the Sunday law comes, Als de zondagswet komt. some of you will take flight. Sommigen gaan vluchten. You have made a place of refuge. Je hebt misschien een toevluchtsoord. Some of you may say, well, I will fight. Sommigen zeggen, ik ga vechten. You cannot fight against the first beast of Revelation 13. Maar kun je vechten tegen het eerste beest van Openbaring 13? By his word we can fight. Met het woord. But if you go and read Daniel chapter 11 Als je and Daniel- verse, I think 45, Als je Daniel 11 vers 45 leest. it says the tidings out of the east, Het nieuws uit het oosten. the message will come from the De east. boodschap zal komen uit het oosten. That will make the king of the north very angry. En die zal de koning van het noorden heel bezorgd maken. So now we need to prepare. We moeten voorbereiden. Now remember, cities will be divided into zones. Steden zullen in zones worden verdeeld. They say we need to create sustainable cities. We moeten namelijk behoudende steden vormen. It's already happening in France Het gebeurt al in Frankrijk and in America. en in Amerika. And it's called the 15-minute cities. En dat noemen ze de 15 minuten steden. Have you heard about it? Wie heeft ervan gehoord? You better hear about it. Dit is belangrijk. 15-minute cities means 15 minuten steden houdt in that in this zone dat binnen die zone there will be no cars. zijn er geen auto's. Because anything that you need takes only 15 minutes to walk. Want alles wat je nodig hebt bevindt zich binnen 15 minuten loopafstand. So why do you need a car? Dus waarom heb je een auto nodig? Voor Soon wat? cars will disappear. Auto's kunnen verdwijnen. You'll be in this 15-minute cities. Dan ben je binnen die 15 minuten steden. They will know everyone in a 15-minute cities. Ze kennen iedereen. And if you have not come out of the cities, En als je er dan nog niet uit bent, they will know that you're a Sabbath keeper. weten ze dat je sabbatvierder bent. All your resources will be controlled. Alles wat je hebt is beheersbaar, onder controle. Because they want to create a sustainable city. Want ze willen een behouden stad vormen. So this is the future of what? Urban living. Dit is de toekomst van het leven. You may have good families in the cities Je mag misschien goede families who hebben in are de stad, praying daily, die dagelijks bidden, but no action. maar niets ondernemen. And so God is telling us today Maar God zegt ons vandaag that we need to make the physical preparation dat we ook een fysieke voorbereiding moeten as treffen. well as the spiritual En preparation. ook de geestelijke voorbereiding. Remember the story of Lot? Weet je nog het verhaal van Lot? Why didn't he leave Sodom? Waarom verliet hij Sodom niet? He had that fear how he could live if he's not in Sodom. Hij had de angst. Hoe kan ik leven Maybe buiten de stad? maybe he was not a farmer. Misschien was hij geen landbouwer. How to grow my food? Hoe ga ik overleven? Kan ik mijn eten wel verbouwen? Now's the time to learn. Nu is het de tijd om te leren. You know, YouTube is a blessing. YouTube is een zegen. You want to learn something, go to YouTube. Wil je iets leren? Je vindt bijna alles op YouTube. Still we have access to YouTube. We hebben nog toegang tot YouTube. But very soon internet will be controlled. Maar heel spoedig zal ook internet onder censuur komen. They have started with the children now. Ze zijn begonnen met de kinderen. All those who are below 15 years, no access to what? Social media. Iedereen onder de 15 moet geen toegang hebben tot sociale media. Then next, they'll go to the adults. De volgende zijn de volwassenen. And eventually to the Sabbath keepers. Uiteindelijk de sabbatvierders. So let's not forget, Desire of Ages, page 121. Laten we niet vergeten wat de Wens Hereuwis ons zegt. That every earthly support will be cut off for God's Ieder people. aardsupport zal afgesneden worden van Gods volk. So what must we do? Wat moeten we doen? We must prepare. We moeten voorbereiden. Those who fail to prepare are preparing to do what?
to fail. Diegenen die falen om zich voor te bereiden, bereiden zich voor om te falen. You know, we have to look at events that are taking place in the world Welke gebeurtenissen vinden plaats in de wereld? and connect with Bible prophecies En verbind het met de Bijbelse profetie, so that you will know where we are in time. zodat je weet waar je bent in de stroom van de tijd. You cannot just bury your head in the sand and say all is well. Je kunt je hoofd niet zomaar in het zand stoppen en denken alles gaat oké. Now I'm building my countryside land. Ik heb intussen een stuk op het land. We made a budget. We hebben een budget gemaakt. This much it will cost Zoveel gaat het kosten for the building materials. voor de bouwmaterialen. And then we add a 25% increase. En 25% hebben we er extra bij gerekend. But you'll not believe it's gone to 50% increase. Maar het is al naar 50%. Because of the war in the Middle East. Vanwege de oorlog in het Midden-Oosten. I have a van that runs by gas. Ik heb een busje die gaat op gas. Because benzene or petrol is too costly. Want andere brandstof is duurder. And so gas is half the price of petrol in my country. Gas is is de helft goedkoper, scheelt de helft. But because of the war, Maar nu, met de oorlog, the gas price and petrol is almost the same. is gas en brandstof bijna hetzelfde. And I'm wondering what to do now. Dus ik vraag me af, wat gaan we nu doen? Maybe the Lord wants me to buy a horse or a donkey. Misschien moet ik een ezel of een paard kopen. A time is coming that we'll not be able to buy fuel. Een tijd komt dat we helemaal geen brandstof meer So we kunnen need to make kopen. preparation. Je moet wel je voorbereiden. And most important of all, let us put faith above fear. En wat nog belangrijker is dat we geloof boven angst And to zetten. proclaim the promises in the Bible. En dat we de beloften van God kennen uit As zijn Isaiah woord. 41:10 tells us. Zoals in Jesaja 41:10 staat. Fear thou not, Vrees niet, for I am with thee. want ik ben met u. You know, if God is with you, Als God met u is, when the Sunday law comes, als de zondagswet dan komt, why should you fear? waarom zouden we dan verschrikt zijn? Provided you have a covenantal relationship with God. Als je tenminste een verbondsrelatie It's met de Heer one hebt. thing to know God, Want het is één ding om God te kennen. and the other thing is to experience God. En het andere is om hem te ervaren. We may have a head knowledge of truth, Alleen een theoretische kennis van de but if you waarheid. don't apply the truth in your life, what is of use? Zonder toepassing, wat heb je er dan aan? Remember, we have to bear the fruits of the Spirit. We hebben de vrucht van de geest nodig. And when we are persecuted in the time of trouble, Wanneer we vervolgd worden, we should be able to say moeten we kunnen zeggen to our persecutors, tegen onze vervolgers: to the Lord, forgive them, for they know not what they do. vergeef hun, want ze weten niet wat ze doen. You know, we have to learn to love our enemies. Leren onze vijanden lief te hebben. Do good for evil. En goed, het kwaad met goed vergelden. You know, why did God tell us that the poor will be with you always? Waarom zei de Heer, de armen zijn altijd bij u? Because God wants to teach us to exercise benevolence. Omdat Hij ons wil leren dat wij goedheid moeten praktiseren. Dat So we er voor hen as- moeten zijn. As the world is uniting together, Wanneer de wereld zich verenigt, what is happening to God's people? wat gebeurt er met Gods volk? Why are we breaking up into fragments? Waarom worden we allemaal in fragmenten? We should all Verdeeld. join hands together. We zouden samen moeten werken. Now let me just share with you about my country living. Laat me iets vertellen over het project op het land in India. We are not rich people. Wij zijn niet rijk. We cannot buy a lot of land Wij kunnen niet veel land kopen as an individual. als individu.
Because the owner of the land said, Want de eigenaar van het land zei, I have 17 acres ik heb 17 acre and I'm selling 6 acres. en ik verkoop er 6 van. Now to buy 6 acres is a lot of money. Nou, 6 acre daar is al best heel veel geld. Now I was trying to do it on my own, Ik probeerde het zelfstandig te doen, but the Lord impressed my mind maar de Heer bracht in mijn gedachten that I need to gather people together. dat ik mensen moet samenbinden. And so I gathered around 20 people. En er waren 20 mensen in mijn groep. And I was so happy Ik was heel erg blij. because more than half were rich people. De helft waren rijke mensen. Oh, they had a thick purse. Ze hadden een dikke portemonnee. Thank you, Lord. Dank u wel, Heer, dat u deze mensen heeft binnengebracht. But that was the only beginning of my journey. Maar dat was nog maar het begin van mijn reis. And so I prayed about this group, Ik bad voor deze groep. and I realized that there are not only rich people but poor people. Ja, ze zijn niet alleen rijk, maar ook arm. And I said, Lord, if a poor man buys a small piece of land, En ik zat erover na te denken. Ik dacht, ja, als een arme nou een klein stukje koopt. and right next to his land a rich man buys, En naast hem is een rijke persoon. how would that poor man feel? Hoe gaat die arme zich voelen? So I said, when Dus- we buy the land, Toen zeiden we van, als het land gekocht wordt, we are not to put boundary walls. moeten we geen muren om ons land zetten. This whole 6-acre land will be our compound. Deze hele 6 acres is ons territorium. So that the poor man will also feel that this is his land. Dat de arme ook mag voelen, dit is deel wat hij ook mag gebruiken. But the rich people were angry. Maar de rijken werden boos. We have been working hard. Wij hebben er hard voor gewerkt. This is our hard-earned money. Dit is ons hard verdiende How centen. can that other person benefit? Waarom zou die ander voordeel hebben van? I said, no way, no boundaries. Ik zeg, nee, muren gaan we niet aan beginnen. And all the rich people left me, Alle rijken verdwenen uit de groep. except one rich man. Behalve één. And so we started to scratch our head now, what to do. En we dachten, oh, wat nou? So now we divided the land according to their budget. We verdeelden het land naar ieders budget. And then, to make the story short, Om het verhaal kort te maken, I could not divide the land in their respective names. ik kon het land niet verdelen in al die namen. Because there are certain formalities that you had to do. Er zijn formaliteiten And there was another procedure that I had to take. en er was nog een procedure. And the owner of the land was angry now with me. En de eigenaar die was boos, die zei, I want to sell my land, I cannot wait. ik wil mijn land verkopen en ik kan niet wachten. And so I had to talk to my team members. En toen heb ik met mijn team gesproken. And I told them, I need to buy the land in my name. Ik zeg, ja, wat doen we? Moet ik het land kopen in mijn naam? And I was wondering, will they accept or not? En ik dacht, ja, gaan ze dat accepteren of Because niet? legally that is my land now, Want legaal is dat nu mijn land, not their land. niet hun land. But they agreed. They said, go ahead, brother. Maar ze zeiden, broeder, doe het. That's how the land is in my name. Dus het land is in mijn naam. And still we have to bifurcate the land, divide the land in Ja. their name. En het moet nog verder verdeeld worden. But you see how the trust grows. Maar je ziet, ze hebben vertrouwen gehad en wat daardoor mogelijk And is so those of you who are geworden. looking to establish a countryside land, Diegenen van jullie die ook erover nadenken om op het land te wonen, ask the Lord to take you to the right people. vraag de Heer om je te leiden dat je samen met de juiste Have mensen one iets kan pot, put all the ondernemen. money in there, Neem 1 pot, iedereen bijdragen and Dan buy kun je- the land soon. en koop het land spoedig. Because when the Catholic social teachings are implemented, Want als de katholieke sociale dingen op zijn plek komen, ownership of land is a secondary right. dan is het
recht van eigenaar zijn is een tweederangs recht. And a time is coming you'll not be able to buy land. Uiteindelijk kun je niet meer kunnen kopen of verkopen. So we need to stay connected with God. We moeten dus verbonden blijven met God. Now how does God communicate En with hoe us? communiceert hij met ons? It says here the brain nerves which communicate with the entire system are the only medium through which heaven can communicate to man and affect his inmost life. De hersenzenuwen die communiceren met het hele systeem zijn het enige medium waardoor de hemel met ons kan communiceren en de mens in zijn binnenste leven kan beïnvloeden. So we need to preserve our nerves. Dus onze zenuwen moeten we goed behandelen. We should abstain from stimulants. Geen stimulansen gebruiken. You see how dangerous that drink is? It says monster. Zie hoe gevaarlijk het is. Die drink heet Monster. It's a monster to your brain nerves. Het is een monster voor je hersenzenuwen. But many are drinking this. Maar velen drinken dit. They're going to have a slow death. Ze hebben langzame dood. So his law is written with his own finger upon every nerve, Zijn wet is geschreven op iedere zenuw, every muscle, iedere spier, every faculty, iedere vaardigheid which has been what? Entrusted to man. die de mens toevertrouwd is. And every misuse of any part of our organism is a violation of that law. En ieder misbruik van een deel van ons organisme is een overtreding van die wet. So health is a salvation issue. Gezondheid is een zaak van redding. Transgression of physical law is transgression of the moral law. Er staat hier duidelijk, overtreding van de gezondheidswetten is overtreding van de morele wet. For God is as truly the author of physical laws as he is the author of the moral law. Want God is net zo goed de auteur van de gezondheidswetten als van de morele wet. Satan's principal work is to blind or darken men's minds. Het hoofdwerk van Satan is om mensen te verblinden en hun geesten te verduisteren. And he wants our minds to be what? Occupied by the things of this life. Hij wil dat onze geest bezig is met de dingen van dit leven. That's the agenda of the devil. Dat is de agenda van de duivel. So this is the battle between Christ and Satan is a battle for the minds of men. Ja, dus de strijd tussen Christus en Satan is een strijd om de geest van de mens. So now let's look at the biological standpoint. Nou, laten we kijken wat er gebeurt. Remember, brain prefers pleasure over abstract benefits. Het brein geeft de voorkeur aan plezier boven abstracte voordelen. You know, when I tell my patients Wanneer ik mijn patiënten vertel that you need to change your lifestyle dat ze hun leefstijl moeten aanpassen in order to be restored, om genezen te worden, they say, well, it's really difficult. zeggen ze, oh, dat is moeilijk. I said, just give yourself 10 days. En dan zeg ik ze, geef jezelf 10 dagen. You will have a struggle, Het zal moeilijk zijn eerst, but remember, eating is a habit. maar eten is een gewoonte. First of all, you should think positively about this diet. Denk positief over dit dieet. If you start having those thoughts that this diet is not good, Als je negatieve gedachten hebt, dit dieet is niet lekker, then your feelings also will be negative. dan gaan je gevoelens ook negatief worden. And then your actions also will not be positive. En je daden zijn daarna ook niet positief. And you can never change your lifestyle. Zo kun je je leefstijl nooit veranderen. So give yourself 10 days. Geef jezelf 10 dagen. And it works. Het werkt. So in the end of time, we need
to change our lifestyle. In de eindtijd moeten we onze leefstijl veranderen. Whether you have disease or no disease. Of je ziek bent of ook niet. So that you will have a sound mind. Dat je helder mag zijn van denken. The clarity of thinking. Ja, helderheid om te denken. Now remember, our carnal nature is greater than the spiritual. Ons vleeselijke natuur is groter dan onze geestelijke natuur. Now when you see this picture, Als je dit plaatje ziet, which one would you choose? welke zou u kiezen? Which is delicious? De appeltjes. Maybe because I'm here preaching, you sing apple. Misschien omdat ik hier sta, zegt u de appel. Then you go back home, chocolate. Als u naar huis gaat, gaat u chocola eten. You have to be honest to yourself. Wees eerlijk met uzelf. Nothing to be ashamed. Schaam u niet. God will help you. God zal u helpen. Chocolate is more appealing. Die chocola is, die is aantrekkelijker. Of course, if you brought up a child the way how the Lord wants you to bring up, Als je een kind opvoedt zoals de Heer het graag ziet. if there was a little child here, En er was een klein kind and hier. the child said apple, I would believe him. En het kind zou zeggen, ik zou de appel kiezen. Zou ik hem geloven? Well, you never tasted chocolate. Want die heeft misschien nooit chocola geproefd. Well, what happens here when you eat something that you like? Maar als je iets eet wat lekker is, There is a reward system in your brain. dan is er een beloningssysteem in uw You brein. feel good and nice. Je voelt je goed. I mean, even if you eat chocolate, Zelfs als je chocola eet. I'm not seeing anyone shaking his head and saying, oh, what a horrible thing it is. Niemand die schudt zijn hoofd. Oh, wat een walgelijk eten is No. dit. I had a Nee. person who knows that chocolate is bad Ik ken een persoon die wist dat chocolade because he verkeerd knows was. that there's a poison called theobromine Want er zit theobromine in chocolate. in chocola. Yet he told me, well, he was honest to himself. Maar hij was eerlijk. In fact, he is my nephew. Hij is een neef van mij. I like chocolate. Ik hou van chocola. But you know, he had that guilt in his face. Maar dan had hij daarna een heel schuldig But I gezicht. know he's struggling. Maar ik weet dat hij ermee struggelt. But because when you eat chocolate, Maar als je chocola eet, there is a feel-good hormone. er zit een hormoon in waardoor je je goed That's voelt. called the dopamine. Dopamine. That is released by the brain. Die wordt And then you feel good. vrijgezet in je brein en daardoor voel je je goed. And it is a fact. Het is een feit. If you eat the apple first, Als je die appel eerst eet, you will want to end with the chocolate. dan wil je eindigen met de chocola. It goes that way. Zo gaat het. Because the dopamine is so powerful. De dopamine is heel erg It's the sterk. feel-good hormone. Het is het voel je goed hormoon. Now remember, even the amygdala is involved over here En ook de amygdala is hier een with onderdeel the van. reward system. Met het beloningssysteem. If you read these articles in NIH, Als je hier in National Library of Medicine leest, it will tell you clearly. dan zie je dat heel duidelijk. So what we should sing? Wat moeten we dus zingen? Oh, be careful, little mouth, what you eat. For the heart of above is looking down below. Oh, be careful, little mouth, what you eat. Isn't it a meaningful song? Is dat niet een betekenisvol lied? It's a song for the kids, Het is een liedje voor de kinderen. but we are all behaving like children. Maar we gedragen ons als kinderen. And so we should sing this song each time you're tempted. Dus iedere keer als we verzocht worden, kunnen we liever dit liedje gaan And the zingen. Lord will give you strength to overcome. En de Heer zal je de kracht geven. So when you look at foods that is high in dopamine, Laten we eens kijken naar voedingsmiddelen die hoog zijn in on top of dopamine. the list is meat, Bovenaan de lijst is vlees. poultry, Daarna, zoals gevogelte, dus kip en dat soort fish, dingen. eggs, dairy products, Vis, eieren, dierlijke producten, zuivel. and your nuts and almonds right below.
En daarna pas komen de peulvruchten en soja en noten. So we have to discern clearly what to eat and what not to eat. Dus we moeten onderscheiden wat we wel en niet moeten eten. When you walk into the supermarket, Als je in de supermarkt gaat, remember the supermarket has to become like your library. de supermarkt moet worden als je bibliotheek. Take a magnifying glass, Neem een vergrootglas, because when you pick up the product, want als je het product neemt, you need to read. moet je eerst lezen. But have you seen the ingredients so small you cannot even read? Maar de ingrediënten zijn zo klein geschreven. Now I'll tell you about a product called aspartame. You know that? Kennen jullie het aspartaam? Artificial sugar. Dat is een kunstmatige suiker. In all products there are sugar, In heel wat producten kom je allemaal suiker because tegen. sugar increases the shelf life of a product. Want door suiker kun je het product langer behouden. And therefore I told my wife, a time is coming, we cannot enter the supermarket anymore because everything is made up of sugar. Ja, het tijd komt dat we helemaal niet meer de supermarkt in kunnen, want alles is met suiker. So you need to read the label, the ingredients. Dus de ingrediënten moeten we lezen. Now there are products that does not say that there is sugar, Er zijn producten, daar staat niet suiker, but the product is sweet. maar het is wel zoet. How is it sweet? Hoe kan het zoet zijn? Now according to FDA, Volgens de FDA, if a certain product is below certain percentage, als er minder dan zoveel procent in zit, you don't have to write that ingredient on the box. hoeft dat ingrediënt niet meer in de ingrediëntenlijst te staan. Now because of Google, Vanwege Google everyone has become educated, worden mensen wijzer. everyone has become doctors, Ze zijn een beetje als dokters because when you geworden. fall sick, what do? Want als je ziek wordt, wat doe je dan? First thing, Google, We gaan eerst even googlen. or chatbox or whatever. Of You in de be- chatbox tegenwoordig. So they realized that the people were understanding about aspartame, De mensen begonnen wijs te worden wat betreft how aspartaam. dangerous it is. Hoe gevaarlijk het is. But they made another artificial sugar Maar toen maakten ze een andere kunstmatige that suiker is so powerful die zo krachtig is that they can use at a very low percentage. dat ze er maar heel weinig van in hoeven te doen. And that is neotame. En dat noemen ze neotame. You will not see it on the label. Dat zie je niet eens meer op de label Neotame, staan. Neotame. Ja, neotame schrijf je in So what is the Engels. devil trying to do? Dus wat probeert de duivel te doen? To destroy our minds. Om onze geest te vernietigen. Of course, the highest release of dopamine is in drugs. Het hoogste dopamine is in drugs. Therefore, those who are addicted to drugs, Mensen die hier verslaafd aan zijn, they have to go to the rehabilitation camp. ja, die moeten naar een rehabilitatie. Because Plek. the levels are up to 1000% above your natural baseline. Want dan hebben ze het hoogste dopamine in het brein. En dat kan wel 1000% boven de natuurlijke hoeveelheid uitstijgen. So the devil does not want us to think. De duivel wil niet dat we denken. If you look at the human brain, Kijk naar het menselijk brein. for a layman, I'll divide this into 3. Ik ga het even verdelen in 3 delen om het even makkelijk te houden. Okay, you have the frontal lobe, Je hebt de frontale hersenkwap. then you have the midbrain, Je hebt het middenbrein. and then you have the hindbrain. En je hebt het achterste brein. Now, how does the devil come and tempt us? Hoe komt hij ons verzoeken? Where is our 5 senses? Waar zijn onze zintuigen? Waar zitten Okay, die? we have our eyes, Ogen. touch, and all that, Aanraking. but it goes where? To the midbrain. Het gaat naar nummer 2. Naar het middenste brein. So now, when you make decision about what type of food to buy, Maar als je keuzes maakt wat voor soort eten je zou moeten kopen. how many of you like the aroma, the smell of a bakery? Hoeveel houden van de geur van een bakkerij? I like it. It's nice. Het ruikt lekker, toch?
And then you get inside the bakery. En dan kom je in de bakkerij. Is your frontal lobe working? Werkt je frontale hersenkwap? No, your senses are working now. Nee, je zintuigen werken. You're looking, Je kijkt, you're smelling. je ruikt. It's nice. And then the salesperson say, have a try. En dan zeggen ze, hier, proef maar, probeer het maar. Have a piece of it. Hier, So then you eat it. Superb. It's nice. heel lekker. Your frontal lobe has gone to sleep. Je frontale hersenkwap is in slaap gevallen You're intussen. not thinking. Je denkt niet. You're making decisions based on your senses. Je neemt beslissingen gebaseerd op je zintuigen. Instead, you have to get into the bakery Maar je moet in de bakkerij gaan. and ask the salesperson, what is the vragen. ingredients? Wat zijn de ingrediënten? Well, egg, milk, sugar. Oh, ei, melk en suiker. And that's the combination is not healthy. Dat is niet gezond, Now, when we had deze our combinatie. health food shop in India, Toen wij onze gezondheidswinkel hadden in India, it was near the medical university. was het dicht bij de medische universiteit. And in our shop, we put a lot of posters En in onze winkel hadden we heel veel posters. so that when the medical students come, they will think. Wanneer de medische studenten komen, dat ze nadenken. And we decided to start this shop because we want to witness. Want we wilden getuigen, daarom deden we dat. We never ran a shop before in our life. En voor die tijd hadden we geen winkel, dus het was onze But eerste we ervaring. realized later that we had to be also manufacturers. We moesten ook eigenlijk de fabrikant zijn. Because you cannot place an order with a bakery. Want je kunt niet zomaar een order zetten bij een bakkerij. They use egg, milk, sugar. Ze gebruiken allemaal melk en eieren en suiker. So we made healthy desserts. Dus we maakten zelf al die gezonde And then desserts. the doctors come and say, well, oh, this is dessert? Yes. En de artsen zeiden, oh, dit is toetje, dessert. How can it be dessert if there's no egg, milk and sugar? Hoe kan dat nou een toetje zijn als er geen melk en suiker en eieren in zitten? Then we begin to talk and explain to them. En zo hadden we veel mogelijkheden tot gesprekken. And then they understood. Toen begrepen ze het. And then we made the whole wheat bread. En we maakten ook volkorenbrood. If you look at the commercial bread out in the market, In de markt, wat van brood ze daar hebben, the bread is made out of white wheat flour. het brood is allemaal wit daar. And it's like an accordion. Het is net als een accordeon. You can squeeze it this small. En je kunt het zo klein maken. So our Zoveel lucht zit erin. whole wheat bread was 100% wheat. Ons volkorenbrood was 100% volkoren. And our customers were not used to. En onze klanten waren daar niet aan gewend. They're used to the soft bread. Ze waren gewend aan het zachte brood. So as they walk into our shop, En als ze dan in onze winkel kwamen, they keep pressing my bread. gingen ze iedere keer in dat brood knijpen. Why is it so hard? Waarom is het zo hard? Then we had to explain to them. Ja, moesten we hun les geven. Then I was thinking maybe I should charge one press, €1. Ik dacht, misschien moet ik voor 1 kneep €1 rekenen. But it was a shop to educate people. Het was een winkel om mensen te onderwijzen. So the devil wants to bypass the frontal lobe. De duivel wil dus langs de frontale hersenkwap die overslaan en verder gaan. Many are making decisions by what? Feelings. Velen nemen beslissingen gebaseerd op gevoel. You can't go that way. Maar zo kun je niet gaan. So when there is stress Als er stress is and addiction, en ook verslaving, the amygdala comes into play. dan heb je te maken met de amygdala. It means now we have to use our frontal lobe. Ja, dus we moeten de frontale hersenkwap gaan gebruiken. The devil does not want you to use your frontal lobe. En de duivel wil niet dat we die gebruiken, want dan ga Now je because nadenken. of mobiles. Kijk eens, hier hebben we mobielen. What is happening today? Wat gebeurt er nou? No one is thinking. Niemand denkt. Everyone in WhatsApp is only forwarding.
Iedereen in WhatsApp die stuurt alleen berichtjes door. And we're all going in En circles. dat gaat allemaal in cirkels. The same forward that you forwarded someone sends it to you. En dezelfde boodschap ontvang je op een gegeven moment weer No one terug. is thinking and writing anything. Ze schrijven en denken niet zelf. A day is coming Een dag komt that mobiles will disappear. dat we geen mobiel meer zullen hebben. Who is saying this? Wie zegt dit? It is Elon Musk. Elon Musk zegt dat. There will be no phones in the future. Dus Only Neuralink will exist. We zullen geen telefoons meer hebben. We zullen in de toekomst alleen nog Neuralink zal bestaan, zegt Elon Musk. Now, in the medical world, In de medische wereld they can interpret thoughts into action, kunnen ze gedachten omzetten in acties, in daden. especially for those who are disabled. Vooral voor diegenen die gehandicapt zijn. So a time is coming Een tijd komt, when you have an implant that Klaus Schwab talked at the beginning of my presentation. als u een chip heeft, net zoals waar Klaus Schwab het over had aan het begin van mijn lezing, That chip in your brain dan zal die chip in je brein will become your mobile. je mobiel worden. Can you imagine we are reaching that stage? We gaan daar naartoe. So what must we do? Wat moeten we nou doen? A time is coming we cannot communicate. Op een gegeven moment kunnen we niet meer communiceren. And of course with our smartphones, En zonder telefoon, they have an effect on us. ze hebben een effect op ons. It says the mere presence of one's own smartphone reduces available cognitive capacity. Hier staat dat alleen maar de aanwezigheid van een smartphone vermindert de cognitieve capaciteit, wat beschikbaar is. Beschikbare cognitieve Now this is a capaciteit. study that was done, Dit is een studie die ze hebben gedaan. a research that was done. Dit was onderzoek, medisch onderzoek. Back to NIH. Terug naar de NIH. Here it says decreased frontal lobe function in people with internet addiction disorder. Hier gaat het over dat mensen met een internetverslaving, dat die een verminderde functie van de frontale hersenkwap hebben. Now in India, In India, I would say India is more advanced than the Netherlands when it comes to digital technology. India is verder dan Nederland, denk ik, als het gaat over digitale technologie. Almost everyone has smartphones. Bijna iedereen heeft een smartphone. I was surprised when I was in Germany. Ik was verrast toen ik in Duitsland was. I landed in Germany Ik ben geland in Duitsland and Brother Sebastian picked me up en broeder Sebastian heeft me opgehaald. and he said in Emmerich we had to buy some vegetables and fruits. En hij zegt, in Emmerich moeten we een paar vruchten en groenten kopen. So we bought some fruits and vegetables. Dus we gingen daarheen. Then came to the counter En ik kwam bij de kassa and I was looking at the counter. en ik keek daar. Why so primitive? Heel primitief. Still with the cash box, Met nog een kassa, no QR code, geen QR-code, no GPay. geen VPay. In India, a fruit and vegetable seller who's sitting on the ground, In India heb je groente- en fruitverkopers zitten gewoon op de grond. he does not have a shop. Ze hebben geen shop, geen winkel. There he has a QR code like this. Maar hij heeft wel een QR-code. And he's asking, GPay, yes, I have. Make payments. VPay, wil je dat? Hier? Almost everyone is paying digitally. Bijna iedereen betaalt daar al digitaal. But here, not yet. Maar daar nog niet. But it's coming. Maar het komt overal. Where everything will be digital. Waar alles digitaal is. And Wi-Fi is everywhere. En wifi is daar overal. Do you have in supermarkets over here? Heeft u hier een wifi in de supermarkten? Okay. Ja, In India, no one will book a hotel if there's no Wi-Fi. Niemand boekt een hotel als er geen
internet is. There has to be internet. Internet is heel What do you belangrijk. see what they are saying here? Zie je wat ze hier zeggen? There'll be a decrease of what? Frontal lobe function. Maar je hebt een verminderde functie van de frontale hersenkwap. So what must we do? Wat moeten we nou doen? Let's go back to the pen of inspiration. Laten we teruggaan naar de pen van It inspiratie. says, whatever disturbs the circulation of the electric currents in the nervous system lessens the strength of the vital powers, and the result is a deadening of the sensibilities of what? Of the mind. Wat de circulatie van de elektrische stromen in het zenuwstelsel vermindert, ook de vitale krachten. En als resultaat heb je een deadening, dat betekent eigenlijk een soort verdoving van de gevoeligheden van de geest. You know, the sensibilities of people today have decreased. Dus mensen zijn minder gevoelig. When there's an accident, Als er een ongeluk gebeurt when there's a tragedy, of iets tragisch gebeurt, people have become insensitive. zijn ze niet meer zo gevoelig. Instead of helping that person who is in trouble, In plaats van te helpen die persoon die in problemen what are they is, doing? wat gaan ze doen? They're making videos. Maken ze video's, filmpjes. Why? I have to put it on TikTok, Ja, dat moet op TikTok, Instagram. The Instagram. poor person is lying on the ground. En die arme persoon ligt daar. See what's happening in the world today? Zie je wat gebeurt? So we need to be in health. We moeten in gezondheid zijn. We need to eat healthily. Gezond eten. Because the brain nerves, which communicates with the entire system, Want de hersenzenuwen die communiceren met het hele systeem are the only medium through which heaven can communicate to man. zijn het enige medium waardoor de hemel kan communiceren met de mens. So if you eat unhealthily, Als je ongezond eet, how can God communicate with you? hoe denk je dan dat God met je moet gaan You may have a communiceren? head knowledge of religion. Je mag een kennis hebben hier in je hoofd, You may theoretische uphold kennis. present truth. Je mag zelfs het eens zijn met But if you tegenwoordige don't waarheid. practice present truth, Maar als je de tegenwoordige waarheid niet that uitleeft, present truth is not present truth. dan is het geen tegenwoordige waarheid You know, meer. God wants us to reflect the character of God. Want hij wil dat we zijn karakter weerspiegelen. We have to produce the fruits of the Spirit. En de vruchten van de geest tentoonstellen. So remember, the battle between Christ and Satan is a battle for the minds of men. Dus de strijd tussen Christus en Satan is een strijd om de geest van de mens. Satan's principal work is to do what? To blind or darken men's mind. En wat is Satans hoofdopgave? Om mensen te verblinden en hun geest te verduisteren. And to fill our minds with the cares of this world. En onze geest te vullen met de dingen van dit leven. As Jesus said, Zoals Jezus zei. take heed to yourselves, Let op uzelf. lest at any time your hearts be overcharged with surfeiting and drunkenness, and then it says, and cares of this life, and so that day come upon you unawares. Ja, in Lucas 21 vers 34. Wees op uw hoede dat uw hart niet op enig moment bezwaard wordt door roes en dronkenschap en door zorgen over de alledaagse dingen. En dat die dag u niet onverwachts overkomt. So what must we do in the end of time? Dus wat moeten we doen in de eindtijd? We must guard our thoughts. Bescherm je gedachten. Zet een wacht. In these closing days of Earth's history, Satan is working with desperate effort to seduce souls into sin. In deze afsluitende dagen van de geschiedenis van de wereld werkt Satan met wanhopige moeite om zielen te verleiden tot zonde. Why is Satan desperate? Waarom is hij wanhopig? Because he knew he had but what? A short time. Omdat hij weet dat hij maar weinig tijd heeft. His end is coming very soon. Zijn eind komt heel spoedig. And therefore we have to guard our thoughts. Daarom moeten we onze gedachten
beschermen. Where should be our thoughts? Waar moeten onze gedachten zijn? It says, keep your thoughts upon the word of the living God. Hier staat, houd je gedachten gericht op het woord van de The levende more God. you think about heavenly things, Als je nadenkt over hemelse dingen, the earthly things will grow what? Dimmer. worden de aardse dingen minder belangrijk. But today we're thinking more about the earthly than about the heavenly. Maar we denken vaak meer over aardse dingen dan over de hemelse. For the things that are seen are what? Temporal. Want de dingen die we zien, die zijn tijdelijk. But the things that are unseen are eternal. En de onzichtbare dingen zijn eeuwig. So our thoughts should be in heaven. Onze gedachten moeten gericht zijn op de hemel. I look for that day when Jesus will come. Ik zie uit naar die dag wanneer Jezus komt. And remember, we are living in the last days of this earth's history. We leven in de laatste dagen van deze aardse geschiedenis. And Satan is making determined efforts to subvert the mind. En Satan doet besliste moeite om de geest af te leiden en op een Satan dwaalspoor wants te to zetten. destroy our mind. Hij wil onze geest kapot maken. The devil knows that the carnal nature in us is greater than the spiritual. Want hij weet dat onze vleeselijke natuur de geestelijke vaak And overheerst. there is a struggle. En er is een struggle. You can see the struggle in Romans chapter 7. Je ziet deze struggle in de Romeinen 7. It says, I am carnal, sold under what? Sin. Hij zegt, ik ben vleeselijk, verkocht onder de zonde. Verse 18 says, for I know that in me, that is in my flesh, dwelleth what? No good thing. Hij zegt, want ik weet dat in mij, dat is in mijn vlees, niets goeds woont. How to perform that which is good, I find not. Ja, ik wil het goede doen. Het willen is er wel, maar het goede teweeg brengen, dat vind ik niet. For the good that I would, I do not. Want het goede dat ik wil, doe ik niet. But the evil which I would not, that I do. Maar het kwade dat ik niet wil, dat doe ik. It is a struggle for you and for me. Vers 19. Dus dat is de struggle. And so in verse 23 says, En vers 23. I see another law in my members, warring against the law of my what? Mind. Maar in mijn leden zie ik een andere wet die tegen de wet van mijn verstand strijd voert en mij tot gevangene maakt van de wet van de zonde die in mijn leden is. You know, the greatest battle is where? De grootste strijd is Not in Ukraine, niet in Oekraïne, not in the Middle East. niet in het Midden-Oosten, It is in our mind. maar hier in onze geest. The greatest warfare is in our mind. Het is in onze geest. Steps to Christ, page 43 tells that. We zien dat in het boekje Schreden naar Christus. And then it says here, En dan staat O er wretched man that I am, 24, ik ellendig mens. who shall deliver me from the body of this death? Wie zal mij verlossen uit het lichaam van deze dood? Who can deliver you? Wie kan mij verlossen? I thank God through Jesus Christ our Lord. En het antwoord staat in vers 25. Ik dank God door Jezus Christus, So onze then, Heere. with the mind, I myself serve the law of God, but with the flesh, the law of sin. Zo dien ik dan zelf wel met het verstand de wet van God, maar met het vlees de wet van de zonde. So this world is not heaven. Deze wereld is nog niet hemel. It is a place to do what? Prepare. Het is een voorbereidingsplek. It is the workshop of God. Het is de workshop van God. Where we are to be what? Hewed and chiseled and fitted for the heavenly mansion. Ja, waar we als stenen bewerkt worden om gereed te worden voor de hemelse hoven. Remember John chapter 14, verse 2 onwards? John? Chapter 14, Ja, verse Johannes 14, vers 2. 2. Jesus said, Jezus zei, in my Father's house are many in mijn mansions. vaders huis zijn vele woningen. If it were not so, Als het zo niet was, then I would have told you. zou ik het u gezegd hebben. But Jesus said, Maar I will Jezus go zei, and come
that where I am, there ye may be also. Ik ga terugkomen, zodat waar ik ben, u ook mag I zijn. want to be in this heavenly mansion. Ik wil graag hier in deze hemelse That's the New plek Jerusalem zijn. city. Het nieuwe Jeruzalem. We all have to make it to heaven. We moeten daar allemaal aankomen. Let us look heavenwards. Laten we naar de hemel kijken. Then it says, then do not be satisfied with a mere sense of truth. Ja, wees dan niet zomaar tevreden met een licht begrip van de waarheid. You know, we may know the Bible from cover to cover. Want we mogen de Bijbel van kaft tot kaft kennen. You may recite the Bible verses. Je mag alle Bijbelteksten uit je hoofd You may know the kennen. spirit of prophecy. Je mag de geest der profetie kennen. You are knowledgeable of the Bible. Je weet van de Bijbel. But if you don't apply the truth in your life, what is the use? Maar zonder toepassing, wat When brengt you het? do not have the character of Jesus, Zonder het karakter van Christus. what is the use to memorize the Bible verses? Waarom zouden we dan al die versen moeten kennen? It is just a head knowledge. Dan is het puur hoofdkennis. It is just an image building. En het bouwt je beeld, But je let us eigen not beeld. deceive We ourselves. moeten onszelf niet bedriegen. God calls for a reformation at every step of your spiritual growth. God vraagt om een reformatie iedere stap van je groei in het To geestelijk fit leven. us for that heavenly mansions. Om ons voor te bereiden op de hemelse I hoven. know we have been waiting for Jesus' coming. Ik weet dat we wachten op de wederkomst van Christus. Decades have gone by. Tientallen jaren zijn verstreken. Years have gone by. Jaren zijn verstreken. Still Jesus has not come. En Jezus is nog niet gekomen. Well, let us not lose hope. Maar laat ons de hoop niet verliezen. Remember, this day is coming very soon. Want deze dag komt. spoedig. It won't be long. Het zal niet meer lang duren. We'll be going home. We gaan naar huis. So what must we do? Wat moeten we doen? Proclaim the promises in the Bible. Leer de belofte in de Bijbel. So that we'll be strong in the Lord. Dat we sterk mogen staan in de Heer. It won't be long. Het zal niet lang meer duren. We will be going home. We zullen naar huis gaan. So what must we do? Wat doen we? Count the years as what? Months. Tel de jaren als maanden Count the months as weeks. en de maanden als weken. Count the weeks as days. En de weken als dagen. Then we'll be going home. Dan gaan we naar huis. I look for that day. Ik zie daar naar uit. And I'm sure it goes the same with you. En ik denk u ook. But if you have not attained perfection in the Lord, Maar als wij die perfectie in de Heer niet we cannot bereiken, make it. kunnen we dat niet redden. Any day now. We will be going home. We gaan naar huis. So may God bless you with this presentation. Mogen God u zegenen met deze presentatie. And those of you who have been taking notes, Diegenen van u die dingen opgeschreven my hebben, PowerPoints are free. mijn PowerPoints zijn You gratis. just have to give me your email address, Je kunt mij je e-mailadres geven, and in the coming week you'll get all my PowerPoints. dan kun je mijn PowerPoints krijgen. It will be a readable file Je kunt het lezen, so that you cannot make changes, je kunt geen veranderingen maken, maar je but kunt you het wel can use my PowerPoints wherever you like to. gebruiken waar je wil. I don't want any credit. Ik hoef er verder geen Don't eer voor. advertise my name. Adverteer mij verder niet. If not, you're putting me in trouble. Anders zet je mij in de problemen. I will be arrested. Kan ik gearresteerd worden? I am Mr. Nobody, Want ik ben niemand. working for the Lord. Maar werk voor de Heer. So let's
kneel down for prayer. Those of you who can, let's kneel down. Laten diegenen die kunnen knielen voor het gebed. Our gracious and eternal Father, Onze genadige en eeuwige Vader, thank you for your love towards us. dank u voor uw liefde tegenover ons. No words can describe your great love. Geen woorden kunnen uw onbeschrijfelijke liefde, We know we are wretched and Tonen. miserable want we zijn ellendig en jammerlijk. and have fallen short of the glory of God. En we zijn tekortgeschoten wat betreft uw heerlijkheid. But thank you for this privilege where we can talk to you in prayer. Maar dank u, Heer, voor dit voorrecht om tot u te spreken in het gebed. And thank you for this presentation that we had. Dank u voor deze presentatie die we mochten hebben. That when the Sunday law comes, Heer, dat wanneer de zondagswet I komt, pray that your people will not be terrified, bid ik dat uw volk niet angstig mag zijn, will not be in stress, niet in stress, but to put their trust and faith in thee. maar dat ze hun vertrouwen en geloof in u mogen stellen. And I pray, Lord, that you'll give us strength from above Heer, wilt u ons kracht geven van omhoog to go through this coming crisis. om door deze crisis te gaan. We know every earthly support will be cut off, Ieder aardse support zal afgesneden worden, but may we have that faith that can endure weariness, maar mogen we dat geloof hebben wat vermoeidheid that can endure delay and hunger. en ook uitstel en honger kan verdragen. May we stay connected with Jesus Mogen we verbonden blijven met Jezus and have that covenantal relationship. en die verbondsrelatie hebben. Thank you for this time. Dank u voor deze tijd Thank you for hearing our prayers. en dank u dat u onze gebeden verhoort. For I pray in Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. So may God bless each one of you. I have one more presentation tomorrow, God zegen, ik heb morgen nog één and then I presentatie. stay 1 week, Dan ben ik 1 week hier and next Sunday I fly back to India en volgende zondag vlieg ik terug naar India. through the fiery furnace called Dubai. Door de oven Dubai. So just keep me in prayers that the plane is not cancelled, but that I can reach home. Ja, dus bid voor mij dat ik veilig ook weer thuis kan bereiken. Thank you. God bless you all. Hartelijk dank en God zegen allemaal.